Gaat u stemmen? Ik denk van niet. Ik heb een afspraak in, heel belangrijke afspraak in het ziekenhuis. Eerlijk gezegd weet ik het nog niet. Ik vind het heel lastig om te kijken op wie ik moet stemmen en op welke partij. En ik moet me daar echt nog even in verdiepen om te kijken wat ik ga stemmen. Ik ga stemmen en ik heb in heel mijn leven dat ik mag stemmen, heb ik gestemd. Altijd. Ja, u vindt het belangrijk om te stemmen? Ik vind het belangrijk. Het is een recht. En dat recht, dat neem ik. Nog steeds. Ik ga wel stemmen, alleen je hebt net gezegd, het is volgende week. Dus ik heb nog een paar dagen om wat programma's door te nemen. Ja, dat is een lastige. Meestal ga ik wel stemmen, maar dit jaar weet ik het nog niet. Want nee. Ik vind het een hele moeilijke momenteel in de politieke wereld. Ja. Ik weet niet welke politieke partij ik nog mijn steun ga geven. Ja, zeker stemmen. En mag ik vragen op welke partij? Dat ben ik nog niet uit, want gezien de situatie binnen Delft zoek ik een partij wat mij daarin ondersteunt, die ik nog niet kunnen vinden. Ja, ik ga stemmen. Ik ga stemmen op lijst 3 Bram Stoot. Ik stem al mijn hele leven op de Partij van de Arbeid. En waarom vindt u het belangrijk om te stemmen? Ja, anders mag ik niet meepraten. Toch? Omdat we een democratie leven. Ik denk dat je dat wel ziet in de wereld om ons heen. We hebben in ieder geval een keuze dat we kunnen stemmen. Dus ik heb nog nooit mijn stemrecht verloren laten gaan. Maar als ik zie toeslagenaffaire, woningbeleid, nu de energiecrisis, de klimaat en veel geleut hoor, maar weinig actie. Dan neig ik naar partijen waar ik niet op wens te stemmen. Dus vandaar dat ik dan misschien niet ga stemmen. Maar dat is nog een lastige. Ik vind dat je als je dus meningen wil hebben over en enigszins nog invloed hebben over de dingen die er om je heen gebeuren. Dat je dan, ja, het kan niet helpen, het hoeft niet te helpen, maar het helpt altijd een beetje. Als je niks doet, dan moet je ook niet klagen. Dat vind ik. En altijd negatief zeggen van, oh, het is toch allemaal niks, dat is onzin. Je kan beter proberen, alles nog maar zo weinig je invloed uit te oefenen. Maar ja, je kunt nu zien in deze tijd het belangrijk dat je inderdaad van je rechten gebruik maakt. Mocht u zelf in de gemeenteraad zitten, wat zou u dan Wil ik heel graag, maar ik ben te oud hoor. Oh, maar mocht u daarin zitten, wat zou u dan graag willen doen voor Delft? Of willen aanpassen in Delft? Wat zou ik eerst doen? Ik eerst die hondenbaas even laten waarschuwen, voordat die op de straat allemaal vol met, je weet het wat ik bedoel. Daar ga ik wat aanpakken. Eerst wat ik doe, dat doe ik het wel. Meer voor de ouderen. Ja, zoals? En vooral, nou, ze wilden bij wijze van spreken hier een parkeerbeleid invoeren. Nou, ik woon een heel eind verder. En dan moeten wij, zeg maar, in een parkeergarage. Maar als ik s'avonds om 11 uur uit de parkeergarage kom op mevrouw. Nou, we zijn alle twee slecht lopende. Nou, dan moet je eerst een paar honderd meter lopen om je. Nou, dat, en zeker niet uit de parkeergarage komen s'avonds. Dat is veel te link. Tenminste, vinden wij. Veel woningen, dat is toevallig iets wat ook bij mij leeft. We zijn op zoek naar woningen, maar het is gewoon ontzettend lastig. Dus meer nieuwbouw. Ja, daarnaast zijn ook de gemeentelijke belastingen gewoon onwijs hoog. Dus dat zou ook wel een tandje minder mogen. Maar ja, woningen is wel echt het belangrijkste. Nou, eerst dat parkeren is goed maken. Dat is overal te duur. Ik denk betaalbaar wonen voor iedereen. Ik denk het stadscentrum beschikbaar maken voor iedereen. Want ik denk dat er ondernemers best wel klanten missen door het stringente beleid met parkeren en alle parkeervergunningen omheen. Dus laat Delft niet kapot gaan.